Jij toch niet? Dat was de afstand van mij. Ja. Ja. Dat zijn nog jong allemaal, hè? Niet altijd precies, hè? Maar die ene houdt zich ver van achter daar, hè? Ja. Die moeit zich niet. Rekening houden voor de eurosluiters. En er zit nog een. Er zit nog een tussen Als je een micro de bummen. brandpunt. Ja. Dat is ook volle in zin dan. Hier nog een ding. 900 aan de 1, 2, Dat is het hele Nederland om een Ja, dat moet weten. ja, de boom. Ze gaan. Ja, zo. Oh nee, die schuiven af. Die blijft kinderen nog altijd op een uitkijk staan. Die komt er een beetje dichterbij. niet om de kop. Ja. En die staan onder de boom hier. Ah, hij is een vork. Langs de boom. Ja, langs de boom zie je die nog wat. Die boeren staan nog op zijn minst. Ja. 3 zelfs. En dat gaat ook niet. Nou ja. Die wordt het er onder. Die komt dichter. Ja. Wat is dat bioscoop? Laat ik zo werken. Zeg. Schoon, hè? Die zit er thuis achter. Kijk. Zo. Oh, die geeft goed.